Het is maandag 14 juni. Welkom bij Rijnmond Nieuws. Werk en school maken even plaats voor oranje. Zware celstraffen geëist tegen overvallers van juwelierszaak. En speciale roos uit Lansingeland flirt het huwelijk van de Zweedse prinses Victoria op. En alvast kort het weer. Het blijft mooi. Dinsdag is een mooie zomerdag met zonnige periode. Het blijft overal droog. Het is wel wat koeler dan vandaag met temperaturen tussen 16 en hooguit 18 graden. Het was nog niet fraai, maar Oranje heeft de eerste 3 punten binnen. Miljoenen Nederlanders waren op deze werkdag getuige van de 2-0 winst op Denemarken. En ook in onze regio werd natuurlijk massaal gekeken. Talloze bedrijven, scholen en organisaties hadden ruimtes ingericht om de wedstrijd live te kunnen zien. Zelfs bij een tandarts kon tussen de poren door worden gekeken. De leerlingen van de Sint-Bernardus-school in Schiedam-West hoeven niet te spijbelen om Nederland-Denemarken te kunnen zien. In de aula is een groot scherm neergezet, zodat de groepen 3 tot en met 8 met z'n allen kunnen kijken. En wat verwacht je van de wedstrijd? Zeker toch wel een 3-1 voor Nederland. Ze zijn duidelijk beter? Ja, veel beter. Wat een fanatiekelingen, hè? Ja, leuk hè? Ja, ik vind het heel erg leuk. Ik ben zelf heel erg gek op voetbal, dus ik vond het heel erg leuk dat we met de hele school gingen kijken. Ook de mensen op Rotterdam Airport die op weg waren naar een vakantiebestemming hoeven de wedstrijd niet te missen. We gaan straks op vakantie, we gaan straks vliegen naar Rome. Jo, maar dat is ook slecht gepland, hè? Ja, nee, ik kwam er pas later achter. Dat is heel stom. Het scherm is een beetje klein, maar voor de rest is het fantastisch. En je zou maar gepland hebben om vandaag lekker Nederland-Denemarken te gaan kijken. En er vervolgens achter komen dat je een afspraak hebt met de tandarts. Deze tandarts in Kralingen heeft de oplossing. Een flatscreen aan het plafond. We zijn allemaal een beetje getooid om de wedstrijd toch op deze manier toch te kunnen zien. Ja. Maar u bent bezig en er wordt gescoord? Ja, gewoon de rust bewaren. En als het echt spannend wordt, dan leggen we de boel even stil. Een afspraak met de tandarts tijdens Nederland-Denemarken. Dat kan toch niet de bedoeling geweest zijn? Dat was ook niet de bedoeling. Het was een tussendoor afspraak. Balen? Nee. Ik ben over 5 minuten weer op mijn plek, dus ik kan weer kijken dadelijk. Dus dat gaat goed. En hoe voelt het om hier in de stoel te liggen en dan toch op het plafond te kunnen kijken? Dat is perfect. Dat is uitstekend. Maar wat nou als je niet zo mobiel bent, omdat je in het ziekenhuis ligt? Bij het Icasia ziekenhuis in Rotterdam is er geregeld dat de patiënten gewoon gezellig in het bezoekersrestaurant kunnen kijken. Ik had ook gewoon op mijn kamer kunnen kijken, maar de zusters boden het me aan om te zeggen, ik kan ook naar het restaurant, dan rij je mee er naartoe. Ik zei, nou, hartstikke leuk natuurlijk. Dat is voor de eerste keer dat ik sinds 6 weken even van de kamer af ben. Het feest is daar pas echt compleet als Kuit in de 85ste minuut de 2-0 binnenschiet. Na 2 keer 45 minuten voetbal zit het erop. En kan het grote dromen over een wereldkampioenschap voor Nederland beginnen. En volgende keer zaterdag, hè, dus dat is beter. Dan laat ik me helemaal gaan. En worden we wereldkampioen? Ja. Altijd positief blijven denken. Ik ga er vanuit van ja. En wanneer Oranje speelt, is het stil op straat. Althans, dat is wat veel mensen denken. Maar is dat ook echt zo? Ligt het openbare leven in Rotterdam bijvoorbeeld stil? En kun je in de straten een speld horen vallen? Hello darkness, my old friend. Nou, de ultieme test. Dit is een speld en zo klinkt dat. Kijk, en hier kan het. Rotterdam tijdens de wedstrijd. En ook hier is het muisstil. Maar dit is het centrum van Rotterdam, de Lijnbaan. Lukt het hier ook? Nee, joh, die hoor je niet. Die speld hoor je echt niet als het valt. Nee. Te veel mensen op straat? Te weinig. Nou, toch te lawaaiig. En waarschijnlijk mensen die niet van voetbal houden. Nou, er zijn er heel veel, denk ik. De stad is normaal nooit leeg en vandaag is het wel behoorlijk leeg, ja. Zie je volop mensen hier? Ja, maar normaal is het nog drukker, hè? Nederland speelt, maar Rotterdam winkelt door. Zijn ze hier dan allemaal voetbalhater? Het Nederlands elftal is wel leuk, maar ja, ik ben natuurlijk meer voor Feyenoord dan voor het Nederlands elftal. Bent je niet bang dat je nou wat mist?
Nou, eigenlijk niet. Ik ga ervan uit dat Nederland die wedstrijd gewoon wint. Want ja, met wereldspelers als Kuyt, dan moet je dat gewoon winnen. En ook aan de voet van de Erasmusbrug gaat het geluid van de speld verloren. Het verkeer raast door. Ja, nou, ik heb op dit moment geen tijd om naar de tv te kijken, naar het voetballen. Is dat balen? Nee, dat niet. Dom spel. Meer niet. Waar leidt het toe? Zinloos. Goed in uw omgeving, stel ik me zo voor. Oranje vlaggetjes, iedereen wil... Nee, helemaal niet. Helemaal niet. Onzin dus, dat kunnen horen van een vallende speld. Rotterdam draait gewoon door. U bent te laat, hè? Ja, ook dat, maar... Hier, hè, geld. En er was ook nog ander nieuws vandaag. Tegen een 20-jarige man uit Eindhoven is 10 jaar cel geëist... voor een gewelddadige overval eind vorig jaar... op een juwelier aan de Zwart-Janstraat in Rotterdam-Noord. Ook 2 minderjarige mededaders stonden vandaag terecht. De een hoorde 20 maanden en jeugd-TBS eisen. De ander, daar is de rechtszaak op dit moment nog van bezig. Bij de roofoverval raakte de 60-jarige eigenaar zwaar gewond. De 20-jarige Eindhovenaar komt op maandag 16 november met een vuurwapen de zaak binnen. Samen met een 16-jarige en 17-jarige Rotterdammer. Ze willen snel geld verdienen. Al direct ontstaat er een worsteling met de juwelier. De man wordt daarbij 4 keer beschoten. Ondertussen slaat een andere overvaller met een hamer de vitrines in en pakt dure sieraden. Bij de worsteling en hun vlucht verliezen de overvallers de buit. De verdachten worden opgepakt nadat beelden van de overval zijn getoond in het programma Opsporing Verzocht. En de zaak is vandaag gevolgd door onze verslaggever Jan-Roelof Visser. Hij is nu op de redactie. Jan-Roelof, een hele brute overval met veel geweld. De val heeft eigenlijk maar 32 seconden geduurd. Ze zijn binnengekomen en daar is een worsteling ontstaan. De man is meerdere keren in zijn rug geschopt en geslagen en hij is ook 3 keer beschoten in de zaak. Hij heeft ze achtervolgd en is toen op de drempel van de zaak in elkaar gezakt. De overvallers zijn gevlucht, maar 1 kwam terug en heeft hem toen nog een keer in zijn bovenlichaam beschoten. En dat geeft eigenlijk wel aan wat een bruut geweld er is gepleegd. De zaak van de 2 minderjarige overvallers is achter gesloten deuren behandeld. Die van de 20-jarige niet, die heb jij dus ook kunnen zien. Hoe reageerde hij? Hij was heel erg emotioneel. Het enige wat hij daar maar steeds wilde vertellen is van ik heb spijt, ik heb dit nooit gewild. En hij liet ook merken dat de druk opgevoerd was op hem. Hij is gevraagd door 1 van de 2 minderjarigen. Hij zegt en toen ik door had wat er ging gebeuren, wilde ik eigenlijk niet meer. Ik wilde stoppen, maar dat ging niet meer. Ik moest wel meedoen. Nou, het Openbaar Ministerie in Rotterdam gelooft daar werkelijk helemaal niets van. Nou, in ieder geval is in ons onderzoek niet gebleken dat van een zodanige druk sprake is geweest. En je kunt je natuurlijk ook afvragen hoe waarschijnlijk dat is. 2 minderjarige verdachten die een zodanige druk op een meerderjarige verdachte uitoefenen, dat die uiteindelijk gaat doen wat hij heeft gedaan. 10 jaar celstraf geëist. De advocaat zei dat is veel te hoog. Nou, het is een forse straf, maar wij rekenen de jongens dan ook een poging tot moord op de juwelier aan. Op het moment dat ze al op de vlucht waren, heeft 1 van de 3 zich nog omgedraaid en 1/3 schot afgevuurd op de juwelier. Volstrekt onnodig, maar heeft hem daarbij wel in het bovenlichaam geraakt. En wij zeggen, als je dat doet, dan maak je je schuldig aan een poging tot moord. Het slachtoffer heeft het wonderwel overleefd. De juwelier was zelf aanwezig bij de zaak, hè? Ja, het was best emotioneel. Zijn familie was er ook. En vooral aan het eind van de zitting, toen de verdachte een brief voorlas, waarin hij nog een keer zijn excuses aanbood, toen merkte hij toch vooral bij de zoon heel veel emotie. Ze kunnen niet begrijpen dat hij dit gedaan heeft. Zo'n brute overval met zoveel gevolgen. Het is nu 1/2 jaar later en de man heeft nog steeds heel veel last van zijn verwondingen. Ja, en de zaak die is nog open, maar die gaat zeker dicht. En de uitspraak neem ik aan over 2 weken? Uitspraak is over 2 weken, ja. Dankjewel, Jan-Roelof Visser. Bijna al het personeel van het Duitse bedrijf Gebotex is weer aan het werk. In de nacht van zaterdag op zondag woedde daar een grote brand, waarbij 2 loodsen met kleding in de as werden gelegd. Maar het kantoorgedeelte staat nog overeind en het personeel is opgelucht dat er nog voldoende werk is. Terwijl de geur van smeulende kleding nog goed te ruiken is, wordt in de grote hal naast de 2 afgebrande loodsen gewoon weer kleding ingepakt. Bij textielrecyclingbedrijf Gebotex aan de Kilkade wordt oude kleding verpakt en doorgestuurd naar bijvoorbeeld Afrika. Toch is een groot deel van die oude kleding verbrand, want die lag opgeslagen in die 2 loodsen. Het is eigenlijk voorraad wat al verkocht was. Het was het eindproduct. Het vervelende is dat we nu klanten teleur moeten stellen en moeten melden dat we vertragen in het leveren. We proberen het op te vangen door wat langer door te werken, weekenden te werken en zodoende toch aan de vraag te kunnen voldoen.
En dus wordt aan de leveranciers gevraagd om de komende dagen extra veel kleding aan te leveren. Harder werken dus. Maar het vaste personeel, zo'n 60 man, is blij dat er vandaag gewoon gewerkt kan worden. Ondanks de voetbalwedstrijd van vanmiddag. Gelukkig wel, ja. Ik ben blij dat je werk hebt tegenwoordig, dus ik ben blij dat het doorgaat. Ja, het is vandaag een beetje een raar dagje natuurlijk. Dat, ga je wel aan het hart. Ik ben blij dat ik er weer ben, ja. Aan de andere kant, je had vandaag wel thuis voetbal kunnen kijken. Nou, ik ben vanmiddag vrij, dus gelukkig kan ik het zien. De brand brak afgelopen zaterdagnacht even na 1 uur uit. Over de oorzaak is nog niets bekend, die wordt nog onderzocht. Het bedrijf bekijkt ook nog hoe groot de schade is. De activisten die sinds vrijdagochtend het terrein aan de Friese Weg in Dordrecht bezet hielden, zijn weer vertrokken. Ze bezetten een braakliggend terrein waar tot 2 jaar geleden het pand De Reus stond. Met de actie wilden de krakers demonstreren tegen de sloop van het historische pand. Ze zijn vooral boos op de eigenaar die het pand liet verpauperen om het daarna te slopen. De actievoerders zijn tevreden over de manifestatie en zeggen veel positieve reacties te hebben ontvangen. De eigenaar van het pand heeft niet gereageerd op de actie van de krakers. Miss Piggy gaat naar Zweden. En dan heb ik het niet over het varkentje van de Muppet Show. Nee, dit gaat over een roos. Een speciale roze roos van kwekerij De Singel in Lansingerland. De roos is zo speciaal dat hij komende zaterdag gebruikt gaat worden bij de trouwerij van de Zweedse prinses Victoria. Nou, voor mij maakt het zo bijzonder dat het een roos is met een vaasbeleving. Bij ons worden ze ongeveer in dit stadium geknipt, in de roos die ik hier in mijn rechterhand heb. Uiteindelijk bloeit die zoiets verder open, maar deze roos komt echt totaal open. Je ziet ook dat hij dan wat van kleur verandert. Hij is lichtgeurend, dus het is echt wel een roos met een verhaal. Er worden 600 rozen naar de Zweedse bruiloft gestuurd. Prinses Victoria had 2 eisen. De rozen moesten niet alleen duurzaam gekweekt worden, maar ook... Ze wilde heel graag dat er gebruik gemaakt werd van rozen. En de Miss Piggy is een roze roos, dus zodoende. Miss Piggy is een succes voor de kwekerij. De roos was vorige maand ook al genomineerd voor de glazen tulp, de belangrijkste prijs voor snijbloemen. En nu gaat Miss Piggy dus op reis naar Zweden. Dat is natuurlijk wel een hele eer en eigenlijk heel bijzonder. Er is uiteindelijk ook direct contact geweest met de voorzitter. En wat mailcontact en uiteraard ook gesproken. Ja, en als je dan de ondertekening ziet met het kroontje erbij, ja, dat heeft wel wat. Het is nu nog onduidelijk waar de rozen precies terechtkomen. In het paleis, de kerk of misschien wel beide. Nou, ik ga het zeker voor de buis hangen, want ik wil wel zien waar ze terecht zijn gekomen. Maar jullie zijn er niet bij aanwezig? Nee, we hebben geen uitnodiging mogen ontvangen. Maar nee, het is uiteraard logisch dat wij daar niet heen kunnen. Wij hadden dat ook zeker niet verwacht. Ik bedoel, dit is al iets heel bijzonders, dus goed zat zo. Een speciale behandeling krijgen de rozen niet. Voor de reis is er alleen een beetje extra water in de bakken gedaan. Zaterdag moet de roos dan helemaal opengebloeid zijn. Zo, op naar Zweden. Riddergevechten, briesende paarden, prachtige jonkvrouwen, gebraad boven open vuur. Het was een waar spektakel afgelopen weekend in de Hollandse Biesbos. Bezoekers werden bij het betreden van het evenemententerrein in een vingerknip teruggevoerd naar de middeleeuwen. Verslaggever Suzanne Mulder moest kiezen tussen zwaard en jonkvrouwenjurk. Zelf was ik meer ridder dan jonkvrouw en ik denk dat ik ongetwijfeld meegedaan had aan de veldslag van de Orde der Noorderwind. Je komt binnen in je gewone kloffie, maar je wil natuurlijk ridder worden. En daarvoor krijgen we op deze dag een speciale training. En daar hoort schreeuwen bij. Ja! Heel goed, borst vooruit. Spierballen en schreeuwen. Ja! En wie is jouw jonkvrouw? Emma. Ik wens jullie veel succes. Gaan jullie winnen? Ja! Avalo! En daar treffen we de echte ridders. Nou, ik moet zeggen, ze zien er ook heel echt uit.
Het gaat allemaal om het steekspel. Het enige wat niet geraakt mag worden, dat zijn de paarden. Ik ontmoet de heer van Albrandswaard en zijn kameraden. Dat is Josse de Leelaan. Dat is een hele hoge edelman die in Holland heel belangrijk is. Met een hele grote helm op waardoor je zijn gezicht niet kan zien. Nee, die zal niet veel littekens hebben. U wel? Nou, ik heb er wel een paar hoor, ja. Nog een tijd terug een lans in mijn oog gehad door mijn vizierspleet heen. En hier en daar nog onder mijn oksels en dergelijke. Ja, ik ben wel een paar keer goed geraakt. Het publiek verzamelt zich rond de arena voor het hoogtepunt van de dag. Dus iedereen aan deze kant van het veld, laat je één keer horen voor de heren van Bourgondiër. En als laatste van Hollandse Bolen, geef me daarvoor een applaus. En na gedane strijd is het heerlijk scharrelen. Scharrelt u even mee? En het was een fantastische middag. Maakt niet uit of je nou een ridder bent of een... EPCS. En ze had ook veel plezier met het weer. En Ed heeft goed nieuws, want het wordt tijdelijk iets warmer. Ja, beste kijkers, de komende dagen blijft het prima zomerweer. Maar de temperatuur die zal zich wel wat gematigd opstellen. En dat komt natuurlijk door de noordenwinden. Maar de zon maakt veel goed. Daar kunnen we van genieten. Evenals dit jonge zwaantje heeft gedaan het afgelopen weekend. Althans, vooral zaterdag hè, was er voldoende ruimte voor de zon. Nou, bij ons vandaag gewoon een schitterende dag. Met zonnige perioden, wolkenvelden, wat stapelbewolking ook. Het bleef overal droog. En temperatuur op veel plaatsen 21 graden. Maar in de bebouwde kom 22, lokaal 23 graden. Wel aardig wat wind. Aan zee een windkracht 5 uit het noordoosten. Nou, vanavond en vannacht zijn er opklaringen. Overal droog ook. Dat is weer mooi meegenomen. Temperaturen landinwaarts een graad of 10. Het kustgebied is het ongeveer een graad of 12. En de wind blijft meestal wel matig hoor. Windkracht 3 boven land uit het noordoosten. En dan morgen overdag, de dinsdag, ziet er fantastisch uit. Het is gewoon weer een mooie dag met zonnige perioden. Temperaturen dieper landinwaarts een graad of 18. Hooguit. Het is namelijk koeler dan vandaag. Maar in het kustgebied is het zo'n 16, 17 graden. Met nog steeds die vrij krachtige noordoostenwind, windkracht 5. Nou, na morgen komt er eigenlijk weinig verandering in. We houden die noordenwinden die stevig door blijven staan, vooral 's middags. En dat betekent voor de rest ja, zonnige periode, overal droog. Temperaturen lopen even op naar 21 graden op donderdag. Maar vanaf vrijdag komt er wat meer bewolking en gaat de temperatuur ook een fractie naar beneden. En dit was Rijnmond Nieuws van maandag 14 juni. Meer nieuws op Rijnmond.nl. Zometeen is er TV Rijnmond Sport met een verslag van de finale van de Rijnmond Cup tussen Barendrecht en Rijsoord. Blijf kijken dus, wens een fijne dag en graag tot morgen.